Zo. Lieve mensen. Heeft iedereen een lekker soepje? Zijn jullie tevreden? Ik zie een duim. En ik zie ook nog sommige mensen die zijn nog steeds met elkaar aan het kletsen. Gezellig. Maar als jullie allemaal even een plaatsje zoeken, dan kunnen we beginnen. Dat is mooi, hè? Degene die de microfoon heeft, die is de baas. Dan gaat iedereen naar luisteren. Nee, David. David vergeven we. Nou, de laatste mensen zoeken nog even een plekje. Doe dat ook gerust, we hebben geen haast. Dit is een recente familiefoto van ons. Wie weet waar op Madagaskar dit is? Ja, het is Havelte. We hebben deze foto genomen dat we net hier kwamen. Nou, ik zal ons toch even voorstellen, want net zoals de kleine kinderen in de kerk hier steeds een beetje groter worden en wij wel eens denken van wie is dat er nou ook alweer eentje, hebben we helemaal links 19, doet zijn HAVO-examen. Dan daarboven, die is 15, die gaat naar de bovenbouw volgend jaar. Dan ben ik daaronder, dan weer daarboven, hij is 10. En dan 17, die doet ook alvast wat vakken voor examen. En dan Jurgen, ja kijk. En we mogen de Heer dienen op Madagaskar. Nou, dat is in de Indische Oceaan, aan de oostkust van Afrika. Het eiland is 1500 kilometer lang en 500 kilometer breed. Qua oppervlakte is het vergelijkbaar met de Benelux en Frankrijk daarbij. Dus het is een behoorlijk eiland. Op zich zou je daar nog wel vrij veel kunnen reizen, waar het niet dat de wegen heel erg slecht zijn. Dus als we het hebben over ja, hoe ver is iets nou, heel vaak hebben we het dan helemaal niet eens over die kilometers, maar over het aantal uren dat je op de weg bent. Er wordt ook, als mensen wat meer geld hebben, wordt er veel gevlogen om zelf van A naar B te komen. Madagaskar behoort tot de armste landen van de wereld. Ongeveer 70 mensen leeft onder de armoedegrens. En veel van die mensen die vind je dus ook op het platteland. Dit is een plaatje van ons dorp waar we 5 jaar hebben gewoond en waar we nog steeds dienen. En in ons dorp, daar wonen dus de Antanala. Het is een bevolkingsgroep die een van de 18 à 20 bevolkingsgroepen uitmaakt op Madagaskar. En die leven eigenlijk aan in het woud of eromheen. Dat zijn de mensen van het woud, dat betekent hun naam ook, Antanala. En zij zijn een bevolkingsgroep van ongeveer 1,6 miljoen mensen. Ze zijn minimaal bereikt volgens het Jozua-project. Nou, wat betekent dat nou? Het is dus vaak zo dat mensen wel hebben gehoord van de Heer Jezus. Soms zijn er ook wel kerkjes in het gebied. Maar het probleem is vooral dat ze geografisch heel lastig te bereiken zijn. Er zijn dorpjes, heel veel dorpjes, daar gaat geen weg omheen naartoe of er is alleen maar een pad. Sommige zendelingen maken ook wel gebruik van, Malagasy-zendelingen maken ook wel gebruik soms van een fiets of van een motor. Maar heel veel moet te voet worden gedaan. En minimaal bereikt wil ook zeggen dat er weinig evangelisatie of zendingswerk is. Dus het betekent eigenlijk dat de Antanala nauwelijks op de kaart staan. De Malagasy zelf doen weinig aan evangelisatie onder de Antanala. Al verandert dat dus in dat gebied, daar gaan we u nog wat over vertellen. Maar ze staan ook niet zo op de kaart van zendingsorganisaties. Er was, voordat wij ons vertaalwerk begonnen, waren er enkel wat gedichten in het Antanala. Gelukkig is er wel een online woordenboek. Dus er zijn wel mensen die studie hebben gemaakt van de taal, waar we af en toe gebruik van kunnen maken. Maar we zijn eigenlijk de eerste die komen dus met hele boeken. Waar ligt dat ook aan? Maar 5 tot 10% van de mensen gaat naar school. En het duurt, als ze dan naar school gaan, dat hebben we gezien bij de kinderen bij ons in het dorp, om een beetje te leren lezen, duurt al gauw een jaar of 3, 4. Je moet je voorstellen, ze gaan dan om 1 uur of 8 staan ze bij het schoolgebouw. En dan wachten ze tot de leraar er komt. Die komt dan meestal wel, maar dat is soms pas om 8:30. En dan zo ongeveer om 11 uur is de school weer uit. En dan heeft dus
van de jongste kinderen tot de oudste kinderen. En die zijn zo soms zelfs 15. Die hebben dan in die 3 uurtjes dan les gehad. Dus je kunt je wel voorstellen, dat duurt gewoon erg lang. Want 1 klas krijgt wat opdracht en dan gaat de ander weer verder. Dus er is ontzettend veel analfabetisme. Op zich is het zo dat van de hele Malagasy-bevolking ongeveer 22% analfabeet is. En bij de Antanalen vermoed ik dat het wat groter is, maar daar zijn geen aparte cijfers van. Er zijn ook medezendelingen van ons die in het verre noorden werken. En die werken dan eigenlijk alleen maar met een mondelinge Bijbelvertaling. Dus die werken heel veel met het op geluidsbestanden zetten. Dus dat is de bevolkingsgroep waar we de Heer mogen dienen. Ja. Nou, Katja had het natuurlijk al even. Ik denk dat het voor de meesten van jullie niet heel nieuw is wat we nu vertellen natuurlijk. Katja zegt natuurlijk al, wij zijn begonnen in de tijd met vertaalwerk. En waarom begonnen we daar nou mee? Nou, wij woonden in dat dorp. En ik kwam er al heel snel achter dat de mensen daar niet de officiële landstaal verstonden. We spreken hier van het ABN. Nou, op Madagaskar zou je kunnen zeggen het ABM, het Algemeen Beschaafd Malagasy. En op Madagaskar hoort iedereen dat eigenlijk te kunnen spreken. Net zo goed als dat men in Nederland allemaal Nederlands zou moeten kunnen spreken. Maar ja, als je niet naar school gaat, dan leer je dat dus niet. Dus toen wij in dat dorp woonden, kwamen we erachter dat wat ik eigenlijk ook probeerde te zeggen tegen de mensen. Ik werd vriendelijk aangekeken en er werd geglimlacht, maar de mensen verstonden het niet. En later dat ik dan een beetje dat dialect begon te begrijpen, vroeg ik ook wel eens van ja, wordt er wel eens gepreekt? Nou, dat was natuurlijk wel eens zo. Er kwam wel eens een evangelist of een dominee en die sprak dan. En de mensen zeiden altijd ja en amen. En die waren altijd heel tevreden dat die persoon er weer was geweest. Maar ze hadden er niets van verstaan. Nou, dat maakte dat Katja op het geniale idee kwam. Ga jij nou eens lekker beginnen met vertaalwerk? Ik vond het eigenlijk helemaal niet zo'n goed idee. Want als jochie uit West-Friesland ben ik toch niet zo heel erg goed in allerlei talen. Laat staan een totaal vreemde taal. Maar ja, je moet wat. Dus toen zijn we begonnen met die eerste vertaalwerk, die eerste Bijbelverhalen om te zetten in dat dialect. En daar kreeg ik toen de hulp van een leraar die ons vriend was geworden. En die begon dat om te zetten in dat dialect. En dat is dat boekje, of dat kaftje helemaal linksboven. Daar staat dan Nifila Sansara. Dat is Lucas, sorry. Het is het boekje rechts. Tantara, Rijkambi Evatapul, ni Bijbuliam, ni Viteni Malagas, Antangala, Districten, ni Mananzari. Nou, waarom staat het er nou? Het staat dus, dit is in de Malagasy Antanale taal van het district Mananzari. Dat betekent, daar kwamen we later achter, dat de taal die wij aan het vertalen waren niet het pure dialect was. Onze vriend, die begreep dat ook denk ik niet, die vertaalde het gewoon in de taal die gesproken werd. Maar we kwamen erachter dat het een taal was die eigenlijk in die hele oostkust gesproken werd. Het was een mengeling van verschillende dialecten. Dus het Antanala, het Antamboka, het Antaimoer, de Betsimisaraka, zit Antaisaka in, Anusi zit erin en zelfs Bara zit erin. Dus dan hebben we 7 dialecten die eigenlijk één grote mengeling was geworden. En in het begin had ik daar een beetje zoiets van, dat is een beetje balen, want je wil het in dialect doen. Nou, vorig verlof, in 2024, kwam er een organisatie naar ons toe die zegt, zullen wij er boekjes van gaan drukken? En dat was natuurlijk een goed idee. Maar ja, ik ben wel Nederlander. Ik zei, wat kost dat? En die organisatie wilde daar helemaal voor in gaan staan. Dus er ging een grote pallet met boekjes aan het eind van ons verlof. Ging naar Madagaskar. En toen wij terugkwamen op Madagaskar moesten we nog een paar weken wachten. En toen kwam hij dus aan op de grote havenplaats op Madagaskar ergens in november, december. En het was mooi geregeld, want hij was meegekomen in de container voor de organisatie MAF. En MAF die doet samen met Helimissie, 1 keer in de zoveel tijd, verschepen ze heel veel spullen in een container. En daar zat Jurgens pelletje met boeken ook bij. Dus ik hoefde ook nog niet eens wat te doen om dat hele spul in te klaren, want dat deed de organisatie MAF voor ons. En die zorgde ervoor dat het op transport naar de hoofdstad kwam. En samen met onze collega's van MAF gingen we met een vrachtautootje de spullen ophalen. Dus dat was ontzettend mooi geregeld.
Ja, toen hadden we dus de boekjes. En dan wordt het in één keer een beetje, ja, wat ga je daarmee doen, hè? Want ik vind het fantastisch om te evangeliseren, maar nou moest ik in één keer boekjes gaan verspreiden. Nou, dat kwam eigenlijk vrij snel goed terecht, want er waren diverse dominees die ik heb leren kennen door de jaren heen en die eigenlijk ons gebied uitgereisd waren en eigenlijk wat meer richting de kuststreken gingen. En die zeiden eigenlijk van ja, de mensen hier hebben enorm behoefte aan iets in hun eigen taal. En dat is vrij uniek, want dominees die worden onderwezen dat je het woord van God in de officiële taal predikt. Eigenlijk een beetje wat we hier vroeger ook deden, je predikt vanuit de Statenvertaling. Maar ja, dat wordt soms lastig als mensen dus geen onderwijs hebben genoten. Nou, dit is een van de dominees, Oliva, nog een hele jonge vent. En die woont nu in een wat meer begaanbaar gebied. Maar die wilde eigenlijk ook samen met zijn kerk, wilde die zeg maar in het achterland ook gaan evangeliseren. En hij zei, ja, ik kan wel preken, maar het zegt de mensen niet zoveel. En met name het boekje met die Bijbelverhalen, daar zitten ook allemaal afbeeldingen in. Dus je begint met Genesis met een afbeelding. Kain en Abel komt erin voor met een afbeelding. En in ene begon dat voor die mensen te leven. Want toen konden ze er dus zich een voorstelling van maken van wat zegt de Bijbel nu eigenlijk. Want ze denken heel erg ook in plaatjes. Nou, deze meneer Oliva was een van de voorgangers die ontzettend gretig was om die boekjes in ontvangst te nemen. Naast hem hebben we ook nog Hadja. Dit is een dominee van een wat meer gereformeerde kerk. En Hadja is dan weer van een uitgesproken Pinkstergroep. En die willen eigenlijk ook allemaal hun eigen bevolkingsgenoten bereiken. En dat doen ze onder andere dus met die boekjes. En ik ga terug. En dat moet natuurlijk ook allemaal heel officieel. Dus ik was daar toen met Issa. En Oliva die trommelde gelijk wat christenen uit de buurt op. Want we moesten de kerk binnen, er moest voor ons gezongen worden. En speciaal voor de gelegenheid hadden ze ook een Engels liedje. Dus we werden gezongen en er werd gebeden en er werd gedankt. En de blijdschap was heel groot. Want dit helpt hun dus echt om die mensen ook in het achterland te bereiken. Mensen waar het onderwijs gewoon op een heel laag niveau zit. Later kwamen we erachter dat de boekjes hun weg hadden gevonden nog veel verder naar het zuidoosten. Naar groepen mensen die eigenlijk helemaal niet bij de Antanalen horen, maar meer bij de Antai-Sakka en de Bara. En die hadden gezegd, hé, maar dit dialect ligt zo dicht bij dat van ons, want dit verstaan we gewoon. En die hebben op een gegeven moment ook allemaal van die boekjes gekregen en die begonnen dus onderling, ze bijbelstudies te houden aan de hand van ons vertaalwerk. Nou, dat was natuurlijk een enorme verrassing. Want ja, je geeft die boekjes en je denkt, ja, wat gaat ermee gebeuren? Ja, en de Malagasy, die laten nooit zoveel van zich horen totdat er iets misgaat, dan hoor je ze wel. Maar ja, meestal is het, geen bericht is er waarschijnlijk goed bericht. Maar dit was dus een van de blijde berichten en deze foto's kreeg ik toegestuurd. Kijk, ze hebben bijbelstudiegroepjes georganiseerd en ze gebruiken jullie materiaal omdat het zo handig te begrijpen is. En niet alleen de Bijbelverhalen, maar ook inmiddels dus het Lucas-evangelie, het boek Handelingen. En we zijn nu nog steeds bezig met het boek Genesis. En ja, op die manier komt het woord van God ook best wel heel dicht bij de mensen. Ja, en dan het onderwijs. Voor de kinderen is dat ook nog iets waar we steeds met heel veel hart en ziel mee bezig zijn. Mede vanwege ook het onderwijs aan de kinderen zijn we een aantal jaar geleden ook teruggegaan naar de hoofdstad en ook daar gebleven vanwege betere internetverbinding. En hoe doen we dat? Meestal geven we in 2 talen de kinderen onderwijs. We gebruiken Nederlands materiaal, met name voor de bovenbouw, omdat onze kinderen uiteindelijk worden voorbereid op staatsexamens. Maar we gebruiken ook veel materiaal uit Engeland en ook wel uit Amerika. Dus we zijn eigenlijk de hele dag lekker bezig met de boeken. En daar hebben we nog steeds heel veel plezier in. Dus dat gaat ontzettend prettig. We hadden wel de keuze om eventueel in de hoofdstad te zeggen, nou, we doen de kinderen op een internationale school of op een Franse school. Het probleem daarvan is dat ze dan even goed nog een staatsexamen Nederlands moeten doen. En dat is vrij pittig.
Dus dan moet je, als ze dan thuis zijn en huiswerk hebben, nog eens een keertje mee bezig gaan met het Nederlands onderwijs. Dus we hebben gezegd, nou, we blijven lekker doen waar we ontzettend van genieten, wat we leuk vinden en wat ons bevalt. En het helpt ons enorm, want vaak als Jurgen dan nu naar het dorp gaat, voorheen woonden we daar, maar nu neemt hij meestal één van de kinderen mee. Dus dat is ontzettend lekker. We kunnen het onderwijs een beetje aanpassen naar onze behoeften. We kunnen daarmee dus zeggen van, nou, ga jij dit keer met papa mee? En zo worden zij ook meer deel van wat zending is. Een mooi voorbeeld is eigenlijk dat de afgelopen periode is, Jurgen zei het al, dat ik een keer is mee geweest. Er wordt heel veel gedaan in ons dorp aan spiritisme. En allerlei andere enge dingen, daar hebben ze altijd ver bij weggehouden. Ondanks dat Jurgen wel eens zei van, nou, ik ben eigenlijk wel eens nieuwsgierig. Ik wil eigenlijk wel eens gaan kijken, als je het weer eens hoorde. En we zeiden altijd van, nou, dat doen we dus niet. En je voelde het altijd wel, een enorme spanning als je dan thuis was. Ons dorp kent zo'n 8 toverdokters. En dan komen mensen echt 500 kilometer heen gereisd om bepaalde toverdokters ook te raadplegen. En het mooie is eigenlijk wel, nu we die afstand hebben, als nu de kinderen meegaan, dan mogen ze ook mee op die evangelisatietrips, een stuk meer. Dus ook de wat dingen waar wat meer gebeurt. Ook toverdokters bezoeken of met de teams mee. En dan gebeuren er dus ook dingen. Zo heeft de afgelopen periode dus een keer meegemaakt dat we ook zagen dat er mensen die waren ook echt die waren aan het stuiptrekken op de grond. Het hele beeld van wat je in de Bijbel ziet als mensen die ook last hebben van demonie. En dan mochten ook meemaken dat mensen daarvan werden bevrijd. Dus dat zijn toch wel heel mooie dingen. Nou, dus het onderwijs is flexibel, zodat de kinderen ook mee kunnen daarmee. En ze leren eigenlijk, doordat ze dan ook mee kunnen, een beetje meer van ja, waarom zijn we hier nou? Want dat is wel belangrijk. Binnen onze organisatie zijn we een van de weinige zendelingen die nog blijven terwijl de kinderen op de middelbare school zitten. Er zijn onze Europese directeur, die er nu net mee is opgehouden, die zei van ja, ik ken eigenlijk geen ander gezin die het doen. Maar juist doordat we dus ons onderwijs kunnen aanpassen, is het voor ons nog steeds mogelijk om dat te doen. En dat is ook een reden dat u ons zo vaak ziet. Eigenlijk is het zo dat we elke 2 jaar een aantal maanden op verlof mogen komen. Maar we zijn nu dus op bijzonder verlof, omdat nu onze tweede examen doet. En over 2 jaar ziet u ons waarschijnlijk weer, want dan zwaait IBI af. Dus wat dat betreft zijn we ook wel heel blij met de flexibiliteit van onze organisatie daarin. Nou, op het plaatje daar zit ik met gebogen. Dat is echt wel voorbereiding voor het examen. En die vindt het ontzettend leuk om mee te doen. Hij heeft natuurlijk zijn eigen werk, maar hij vindt het ontzettend interessant om ook vooral met de proefjes lekker mee te doen. Hij doet scheikunde en daar zitten soms heel leuke proefjes bij. Heel vaak is het ook heel saai hoor, moet ik eerlijk zeggen. Dan verandert er iets van kleur of van gewicht of zo. Nou, dat is alleen maar leuk als je er verstand van hebt. Maar die vindt het ontzettend leuk om dan ook mee te kijken. En we genieten daar ook van. Nou, afgelopen periode hebben we dus afscheid genomen van. We zijn vorig jaar zomer nog 1 keertje samen naar het dorp gegaan. Jullie zien ook een recente toevoeging aan het gezin erbij. Dat is Toekeke. Die Duitse herder. Zuid-Afrikaanse vrienden die moesten terug naar Zuid-Afrika en vervolgens nog weer naar een ander land. En die konden geen plek vinden voor hun hond, dus die hebben we erbij genomen. We dachten, nou, dat is voor de kinderen ook wel ontzettend leuk. Dus dat is een toevoeging. En hier zijn we nog 1 keertje in ons dorp om ook een beetje als gezin afscheid te nemen. Want ja, inmiddels is bij ons de eerste afgezwaaid. En dat is vorig jaar in juli, augustus. Ben ik teruggekomen met die woont nu op het terrein van mijn moeder. Die heeft daar wat vroeger een bakhuisje en een varkensstal was. Al lang geleden omgebouwd hoor. Mijn moeder vindt het ook nooit zo leuk als ik het zeg dat het een varkensstal was. Maar 53 vierkante meter, huurtoeslag erbij. Dus die zit helemaal goed. Er wasje wordt gedaan en er wordt regelmatig gekookt. Dus het is ook wel gezellig. En ze heeft bijna de eerste jaar afgerond. En met goed gevolg. Dus ze studeert wiskunde.
En dat gaat eigenlijk heel erg goed. En we zijn ontzettend dankbaar voor media als WhatsApp natuurlijk en het internet. Want het is regelmatig dat we nog eventjes kunnen bellen of even nieuwtjes kunnen uitwisselen. Of dat we toch nog eventjes een beetje kunnen helpen met wat praktisch advies. Of hoe ga je hier nou mee om? Dus dat loopt eigenlijk. Maar ja, we zijn nu wel dus aan het slinken. En dat valt ons wel zwaar, moeten we eerlijk zeggen. Maar waar doen we het voor? Ja, dan ben ik weer aan de beurt. Gaan we te snel? Nee? Oké. Ja, dan, we hebben straks de tijd voor vragen. Hè? Dus dan schrijf ze op als je ze niet wil vergeten. Ja, waar doen we het voor? Nou, ik zei natuurlijk al van... we hadden dat materiaal al inmiddels in het dorp. En wij zijn in 2022 teruggegaan naar de hoofdstad. En dan is het voor mij wel een beetje opnieuw bedenken van ja, hoe ga ik nou mijn rol een goede invulling geven. Ik ben echt wel een evangelist in hart en nieren. En ja, dus de hoofdstad is lastig. Al ontkomen de mensen bij ons verderop in de straat er ook niet aan hoor. Ik bedoel, ik spreek de taal nu goed genoeg om hen ook lastig te vallen. Dus dat gaat wel goed komen. Maar ja, we hadden nog steeds dat huis in ons dorp. En het is een houten huis en ik heb het al die jaren dat we er woonden, heb ik het wel echt heel nauwkeurig bijgehouden. Want ja, we zitten aan het randje van het regenwoud. En regenwoudbeestjes doen nogal wel eens wat met je huis. Nou, daar hebben we eigenlijk altijd goed zorg voor gedragen. En ik vond het zo jammer om te denken van ja, er wordt geen gebruik meer van gemaakt. Nou, in het begin ging ik nog terug naar het dorp, vooral voor het vertaalwerk. En gaandeweg met andere zendelingen zei ik, ja, het zou toch mooi zijn als de Malagasy zelf ons dorp zouden gaan gebruiken als basis, zeg maar, om zelf ook het evangelie door te geven aan de mensen in de buurt. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Er was binnen een mum van tijd was het eerste groepje bijeen en je ziet dat het zijn allemaal wat oudere mensen zitten hierbij. Nou, dit zijn zeg maar de diehard evangelisten op Madagaskar. En dat was wel goed ook, want dit zijn mensen die zijn wel wat gewend. Die wonen zelf eigenlijk ook in een hutje. En die konden wel met hun eigen gemeenschap, met de buren, met vrienden, familie afspreken van nou, als wij nou een week weggaan, kunnen jullie dan even voor mijn rijstveld zorgen, voor mijn gezin zorgen, zodat ik daar in Maruambaka, in dat dorp van die andere mensen, het evangelie kan vertellen. Nou, deze mensen, dit was de eerste groep en die gingen eigenlijk eventjes ons huis testen, zeg maar. We hadden geen bedden natuurlijk, dus er werd gewoon keurig op een matje geslapen. Nou, daar hoefde ik ook bij hun ook helemaal geen zorgen over te maken. Want Malagasy vinden het heel bijzonder als je een echt bed hebt. Want dat vind je alleen in heel luxe hotels. Dus dat zijn geen dingen om je druk om te maken. Maar bijvoorbeeld wel, hoe doen we het met eten? Is de doucheruimte, of de wasruimte moet ik eigenlijk zeggen, is dat goed genoeg? En zij hebben dat getest. En het kwam eigenlijk heel positief uit de bus. En zij zijn ook met hulp van de lokale christenen, dus in ons dorp, zijn ze ook zeg maar verder het gebied ingegaan. Zelfs naar dorpen waar ik nog niet was geweest. En we gaven ze dan ook een badge mee waarop stond dat ik degene was die garant stond voor ze. En dan kwamen ze ook in het dorp en dan zeiden ze ja, wij verblijven in het huis van de vader van... En we zijn een groep vanuit Maruambaka die daarheen gaan. Oh, nou de vader van... Nee, dan was het goed. En dat is in landen als Madagaskar heel belangrijk. Het is eigenlijk officieel is het natuurlijk zo dat het een lokaal iemand is die garant staat voor de mensen. Maar ja, wij hebben er 5 jaar gewoond en wij worden ook gezien als lokaal. Wel met een vreemd kleurtje, dat dan weer wel. Maar als ik daar terugkom is het eigenlijk altijd, oh welkom thuis. Nou, deze mensen zijn als eerste gegaan en ze komen, latere groepen hebben we ook daar gehad. En die komen van alle streken van Madagaskar. Je ziet hier een paar jongens op de linkerfoto en een wat oudere man. Die kwamen echt helemaal uit het zuiden van Madagaskar. Maar we hadden op een gegeven moment een groep van zendelingen die echt het vak als zendeling ook als Malagasy wilden leren. En die kwamen uit de stam van de hoe heet het toch ook alweer, helemaal in het zuiden. Melias is dat ook. Nou ja, Vezu. Er was er eentje die was uit de stam in het noorden. En ze kwamen uit allerlei stammen. En het grap was, ze kwamen bij ons in het huis.
En die lui begonnen met elkaar te praten. En ik hoorde ze constant zeggen, hè? Hè? Wat? Want ze konden elkaar ook niet verstaan als team. En toen zeg ik, ja, de grap is dat de mensen hier ook een leuk dialect spreken. En dat zullen jullie toch echt moeten gaan gebruiken. Want je kunt niet in je eigen dialect hier blijven spreken, want dan verstaan ze het niet. Dus ze pakten ons vertaalwerk erbij. En je ziet op een gegeven moment dat ze daar op het rechte plaatje, zie je ze ook studeren. En je ziet ze ook hier uitgebreid die eerste dag die boekjes doornemen. En het was natuurlijk een heel gekke gewaarwording, want ik werd geregeld even geroepen. Hé, vader van wat staat hier nou toch? Wat betekent dit woord? En waarom heb je dit woord nou weer gebruikt? Want bij ons betekent dit woord iets heel anders. Bijvoorbeeld het woord mavuzu. Bij ons betekent het oud. In heel veel andere delen van het land betekent het gewoon bang of angstig. En dus ik blijf er nog steeds verbaasd over. Ik moest op een gegeven moment ook de tongval uitleggen en vertellen wat woorden betekenen. Dat was natuurlijk heel gek dat die grote witte man dat moest doen. Maar dat was ontzettend leuk. En je zag gewoon dat de mensen er ook van genoten. Want de mensen wisten dat ze ook gingen komen. Ik had het van tevoren ook aangekondigd. En de lokale kerken hadden ook gezegd, ja, we hebben zeker wel iemand die met ze meegaat naar die dorpen toe. En toen waren ze daar. En de mensen kwamen ook stuk voor stuk even naar me toe. Nou, dank u wel hè, dat er weer mensen zijn. En dat ze weer komen vertellen over de Heer Jezus. En geef de mensen namelijk ook het gevoel, en dat is natuurlijk ook, dat ze op de kaart staan. Dat ze gezien worden. En nu zelfs door hun eigen landgenoten. Nou, dat is heel bijzonder. Maar ja, het mooie is ook dat wij nu in de hoofdstad zitten. Heb ik ook wel iets wat meer beweegruimte naar andere gebieden toe. En zo hebben wij een bevriend echtpaar met hun kinderen. Die zijn helemaal in het zuidoosten gaan wonen van Madagaskar. Wouter en Sanne van Holst, die komen uit Nederland. En die hebben wij in 2020 mogen spreken, want die waren al van plan naar Madagaskar te komen. En die vroegen ons om allerlei raad en zo. En die zijn in 2022 zijn ze ook naar Madagaskar gekomen. En die zitten nu in het zuidoosten. Eigenlijk aan het einde van de weg van Zuidoost-Madagaskar. En die strekken zich uit naar de valleien waar eigenlijk nooit iemand komt. Je kunt daar lopend naartoe, maar dat betekent echt dat je 5 dagen onderweg bent om het eerste dorp te bereiken. En zij hebben afspraak gemaakt met de organisatie Helimissie om dan met een helikopter in die valleien te komen. En Wouter die kwam op een gegeven moment in de lucht en die zegt, Jurgen, heb je zin om met me mee te gaan? Ik zeg, ja joh, maar dat zijn de bevolkingsgroepen, de Antai-Saka en de Bara. En die verstaan ik niet. Tenminste, dat denk ik. Nee, maar hij zegt, ja, jij woont al lang genoeg onder die stammen, dat ik wel geloof dat het goed komt. En je weet in ieder geval een beetje waar je moet beginnen, waar je moet aansluiten. Nou, ik vond dat heel leuk. Het is eigenlijk een beetje stiekem buiten mijn gebied, zeg maar. Maar ik denk, weet je wat, ik neem mijn vertaalwerk mee en dan ga ik gelijk eens uitproberen of de mensen het daar ook verstaan. Ja, toch? Dus ik kwam daar en ik begon de mensen heel enthousiast te begroeten in ons dialect. Akurla hale. En de mensen zaten echt zo te kijken van, nee, dat zeggen wij hier niet. Wij komen hier gewoon akuri. Ah, ik zei, dat is ook goed. En zo zat ik dan met die mensen ook te praten. En ik zei ook van tevoren, ik spreek niet helemaal jullie dialect. En er waren wel wat oudere mensen, nee, jij spreekt Antanala. Maar gaandeweg leerde ik na de eerste dag, want we gingen echt op 1 dag gewoon 5 of 6 dorpen aan. Leerde ik dus ook wel hun taal op te pakken. En dat is gewoon echt heel leuk om dan op een gegeven moment ook... dan moet je soms ook wel een beetje om jezelf willen lachen. Want je zet jezelf natuurlijk ook compleet voor schut af en toe. Dat is gewoon helemaal leuk. Maar de mensen hingen echt aan ieder woord. Want ze hadden het nog niet gehoord. Eén groep waar we waren... Kijk, zo zitten ze dan om je heen. 1 groep. Er stak iemand zijn hand omhoog. Die zegt, wat kom jij ons vertellen? Ik zeg, ik kom jullie vertellen dat er een God is. En het was stil en ik hoorde wat geroezemoes. Ik zeg, geloven jullie wel dat er een God is? En die mensen zitten me echt heel erg aan te kijken van, onder welke steen heb jij geslapen? En eentje die steekt zijn hand op en die zegt, heeft u wel de bomen gezien? En de dieren? Natuurlijk bestaat er een God. Oh, ik zeg, ja, dat is een domme vraag van mij. Nee, ik bedoelde natuurlijk om te vragen, weten jullie wie de Zoon van God is? En toen zeiden ze, nee, die kennen we niet. Wie is dat? Ik zeg, nou, hij heet Jezus. Nou, nooit van gehoord. Waar komt hij vandaan? Ik zeg, hij woont in de hemel. Oh, is hij al dood? Ik zeg, nee, juist niet. En
dat hadden we dus nog niet echt meegemaakt, dat ze zelfs de naam van Jezus nog niet eens gehoord hadden. Nou, dat gaf zulke openingen dat Wouter op een gegeven moment samen met de Malagasy-medewerkers het plan heeft opgevat om uit ieder dorp mensen over te brengen naar hun compound die ze daar gebouwd hebben en verder onderwijs te geven. Want de mensen wilden echt verder en die wilden eigenlijk ook wel iets in hun eigen dorpen gaan beginnen. Dus ze hebben op een gegeven moment christenen eerst in die dorpen gebracht. Die zijn dus wel met een auto heel diep het gebied ingebracht en zelf zijn ze een paar dagen gaan lopen om bij die dorpen te gaan wonen. En die hebben daar 3 weken gewoon onderwijs gegeven en gekeken van wie van jullie wil nou nog dieper, zodat jullie hier zelf ook groepjes kunnen beginnen. Nou, inmiddels zijn er in meerdere van die dorpen groepjes christenen die bij elkaar komen, elke zondag op hun manier dienst houden. En je gelooft het niet, maar ook daar wordt ons vertaalwerk weer bij gebruikt. Want ondanks dat het iets anders is, ons vertaalwerk, dan hun taal, is het voor hen nog steeds eenvoudiger te begrijpen dan de officiële landstaal. Dus ja, ik denk dan bij mezelf, zo chagrijnig als ik was dat ik moest vertalen van de Heere God, zo goed wist hij toen al hoe het uit zou pakken. Soms de Heere God die gaat wel door hoor, ook al ben je een grote chagrijn af en toe. Daar stoort hij zich niet aan. Nou, ik wil jullie heel even meenemen in dat gebied, hoe mooi het is. Ja, jullie snappen dat ik het als zendeling enorm zwaar heb, hè? Ja, nou het is afzien hoor. Nou, nee, dit is natuurlijk wel echt Madagaskar. Maar jullie zien ook wel dat je ziet hier en daar een pad. En dat zijn looppaden. Het is schier onmogelijk om daar met een voertuig te komen, behalve een helikopter. In heel enkele gebieden gaan ze nog wel met MAF. Maar dat zijn enkele gebieden hier. Ja, het is fantastisch, fantastisch mooi. En wat ik nog even bij wilde zeggen, wat ik ook heel mooi vond in deze missie, was dat ik eigenlijk opliep met een jonge jongen. 22 was hij, Braku heette die. En die wilde heel graag zendeling worden. En ik sprak van tevoren met hem af, nou weet je wat we gaan doen? We gaan de Bijbelverhalen vertellen. Als jij nou het deel van, we hadden een setje samengesteld. Als jij nou het deel van het Oude Testament tot aan de Heer Jezus pakt. En dan ga ik vanaf de Heer Jezus verder. En dat deed hij keurig. Maar hij moest het natuurlijk nog wel heel erg leren. Hij moest dat kwinkslagje nog eventjes krijgen van, ja maar wat heeft nou het Oude Testament nou met het Nieuwe Testament te maken? En op een gegeven moment was er dan een van de wat oudere zendelingen die mee was, Malagasy, die komt op een gegeven moment naar me toe. Hij zei, ja, Brakel doet het niet zo goed, want hij pakt dat niet zo heel erg op. Ik zeg, dat geeft toch ook helemaal niet? Want ik doe het toch samen met hem? En dan
zaten we op een gegeven moment, waren we onderweg naar het volgende dorp en dan landden we daar en dan hadden we even een kwartiertje om met elkaar te bespreken. En dan zei ik, nou Braku, ik pak nu even het Oude Testament en dan geef ik het je zo over dat jij in het Nieuwe Testament verder kan. Ja, dat was goed, zei hij. Ik zei, maar dan moet je wel opletten. En terwijl ik dus zo aan het praten was, probeerde ik dus dat ezelsbruggetje te maken, zodat Braku het zo kon overnemen. En je zag op een gegeven moment na dag 3... Dat ik naar hem toe kwam. Ik zei, volgens mij kan jij wel in het volgende dorp alles doen. Nou, hij werd er een beetje benauwd van. Maar hij deed het. En het was gewoon zo mooi om te zien dat zo'n gast van 22... daar op een gegeven moment helemaal vol vuur stond. En dezelfde grappen maakte die mij ook had horen maken. Want schijnbaar werkte die. Nou, die werkte bij hem dan niet zo goed. Want het waren vooral grappen over huidskleur. Dus dat ging bij hem dan weer niet zo goed op. Maar het was wel heel leuk om te zien dat je dus zo samen, zeg maar, eigenlijk het vak met elkaar mag doorlopen en door mag geven aan de volgende. Nou, het is natuurlijk niet alleen maar kommer en kwel en naar afgelegen gebieden. Nee, het is geen kommer en kwel, het is geniet hoor. Maar ook onze jongens in de hoofdstad, die hebben het eigenlijk best heel leuk. Ze hebben een jaar of wat geleden hebben ze een hele leuke sportclub gevonden waar karateles wordt gegeven door een echte sensei die jullie helemaal links zien staan. En die jongens die zitten nu inmiddels allemaal op die club. De 2 oudste die gaan waarschijnlijk als we terugkomen voor de zwarte band inmiddels. En de jongsten die zijn er pas bijgekomen. En het is ontzettend leuk. Die karateleraar die jullie zien, die is ook heel scherp. Op Madagaskar is het bijvoorbeeld heel normaal dat als jij valt of je maakt een fout, dat iedereen je gaat uitlachen. Dat vinden wij hier eigenlijk niet kunnen. Dat vinden we plagen, dat vinden we pesten. Maar op Madagaskar is dat de gewoonte. Je hebt je knie opengehaald. Leuk. Nou, daar heeft hij dus een broertje dood aan. Dat vindt hij echt. Hij wijst de groep ook terecht als dat gebeurt. Maar ook, onze jongens zijn heel blank vergeleken bij die Malagasy kinderen. En dus worden ze blanke buitenlander genoemd. En dat is heel normaal op Madagaskar. Het is niet goed, maar het is heel normaal. Nou, dat gebeurt ook niet. Op het moment dat ze een van onze jongens aanroepen, blanke buitenlander, dan springt deze karateleraar er gelijk in. En hij zegt, ze hebben wel een naam, hè? En we gaan hier met respect met elkaar om. Dus het is ontzettend leuk om dat dan ook zo te zien. Dus die jongens die hebben het heel erg naar een zin. Ja, en er zijn natuurlijk wel meer mooie dingen gebeurd. Want ik weet niet of dit u iets zegt, maar dit is onze... En Danny had al lange tijd het verlangen om zichzelf ook te laten dopen. Nou, waar moet dat gebeuren? Dat moest in het zwembad gebeuren. Dus ik had het voorrecht dat ik onze eigen mocht dopen. En dat zijn toch wel hele leuke momentjes die je samen dus mag meemaken. Maar diezelfde die was ook met mij mee naar een dorp. Naar het dorp samen met... En op de terugweg zei mijn warmtemeter van mijn auto, die zei niet, ik heb het heel heet. Mijn warmtemeter die was mij aan het voorliegen. Daar hebben we een mooi woord voor in Malagasy, dat heet pandainga. Dat betekent leugenaar. Mijn warmtemeter, temperatuurmeter, die zei constant, het gaat hartstikke goed met je auto. En die zei, papa, ik ruik wat. Ik zei, ik ruik ook wat. Maar toen zagen we langs de kant van de weg, dat mensen hun vuil aan het verbranden waren. Dus het zal wel. En toen ging ik de helling op en toen wilde de auto niet meer. Ik denk, wat gebeurt er nog? Een beetje extra gas misschien? En toen zei de auto... Ugh. Dus ik trapte maar heel snel de koppeling in. Ja, het was eigenlijk al te laat. De hele koppakking van de auto, die lag eruit. En ik had een vastloper. En dat was een beetje vervelend, want we stonden zo'n 6 kilometer van een dorp af. Ja, wat moet je nou? Nou, gelukkig kon ik onze vriend in de hoofdstad bellen. Die wist nog wel een paar monteurs in een dorpje. En die hebben ons toen opgehaald. En wij daar maar een hotelletje geboekt. En die aan het sleutelen aan die auto. De hele cilinderkop eraf. En dat moest naar een grote stad. En dan moest die eventjes gevlakt worden. En dan zou het allemaal weer goed komen. Nou, dat ging het dus niet komen. Want de hele cilinderkop was eigenlijk gescheurd. Dus dat was eigenlijk helemaal niet zo goed. Dus ja, ik zeg, ik wil wel terug naar de hoofdstad. Maar daar hebben we op Madagaskar ook een trucje voor. Je bindt een jerrycan met water op je dak. Daar doe je een tuinslang in. En die laat je regelrecht naar je motorblok toe lopen. Zodat die een constante afkoeling hebt. En dan kan jij zo naar de hoofdstad rijden.
Zo eenvoudig werd dat mij verteld. Ik zeg, is dat wel genoeg? Ja, was geen enkel probleem. En weet je wat, we sturen wel een monteur met je mee. Als het nou echt niet goed gaat, dan kan die je altijd helpen. Nou, we waren 10 minuten onderweg en het was bloed en bloed heet. Dus die auto die zei alweer, dat ging niet. 10 minuten. En ik was knap chagrijnig. Maar ja, weet je, dat gedoe. Als je toerist bent, dan denk je, oh wat leuk. Dit is echt de experience. De Madagaskar experience. Nou, en ik dacht, nou, dit is mijn werk. En die zegt, nou, we moeten maar bidden. En ja, ik zeg, ga jij maar bidden. Ik stond daar met die auto, dus die ging weg. En Katja die had inmiddels op Facebook opgeroepen voor gebed. En ik stond daar een beetje nog te kijken en te wachten tot die auto weer afgekoeld wordt. En de ene zie ik allemaal wolken aankomen. Links en rechts. En het werd donker. En de eerste zware druppel viel. En je weet dat bij dat soort druppels, nou, dat gaat wat gebeuren. En ik kijk niet aan en ik zeg, wat heb jij gebeden? Hij zei, nou, voor regen en dat het koud zou worden. Ik zei, we mogen al in de auto gaan. Nou, we zaten nog niet in de auto en het begon daar een partij te hozen. Het was niet normaal. Ik kon zowat niks meer door mijn raam zien. En het koelde ontzettend af. En de auto was inmiddels ook afgekoeld. En ik keek die monteur aan. Ik zei, geloof dat we nu moeten gaan. Dus wij rijden. En rustig iets aanrijden. En 40 minuten later was de jerrycan leeg. En ik keek, we moeten even de jerrycan wisselen. Dus we wisselden gauw de jerrycan. Hij haalde wat water uit een riviertje onder bij de weg. En iedere keer konden we stukken van 40 kilometer rijden. En iedere keer zag ik in de verte het opklaren. Ik zei, oh, daar wordt het weer heel heet. En op het moment dat we om de heuvel, om de berg heen reden, zagen we daar de wolken zo over de weg trekken. En het heeft de hele dag, precies op het pad waar wij hebben gereden, heeft het geregend. En ik ga jullie straks even een kort filmpje laten zien, want Katja heeft daar een schermafdruk van haar telefoon, van het weerapp gemaakt, waarop je precies ziet dat die hele rij waar wij moesten rijden, dat er gewoon de bewolking meetrok. En ik heb een rode lijn gezet en onderaan zien jullie de uren. En je ziet dat het tot aan 4 uur aan één stuk door, precies op onze route, heeft geregend. Ik ga hem even laten zien. Ik weet niet of jullie het een beetje snel konden volgen. Maar ja, dat zijn wel dingen die je dus mee gaat maken. En ik ben al een paar jaar christen nu. Maar ook voor mij zijn dat wel absoluut, zeg maar, hoogtepuntjes. En die de Heere God je dus wel even geeft om ook even te zeggen, hey, vertrouw je wel op mij? Ja, dat was mooi. Het was overigens verjaardag die dag. Dus het was ook wel een beetje dat we zeiden van, nou, dat is een cadeautje voor. Het is dan misschien geen taart, maar wel aardig. Ja, dat brengt ons bij de vraag, ja, wat kun je nou doen voor ons terwijl je hier bent en wij zitten daar? Nou, gebed is voor ons wel een heel grote. Dit is een foto die hebben we vorig verlof gemaakt. Misschien dat er mensen zijn die deze mevrouw kennen. Dit is namelijk Sari van Leeuwen. Dat is de zus van Dick van Leeuwen. En die kennen we via de familie Geertsma, die samenkomen in de vergadering van gelovigen. En die hebben we toen nog mogen bezoeken. Inmiddels is ze bevorderd tot heerlijkheid. Ik geloof ze 95 of 96 jaar is geworden. Maar die mevrouw die bad elke dag voor ons. En dat zijn dingen waarvan we, als we dat weten, dat is voor ons ook heel erg kostbaar. Want een paar weken geleden het voorrecht dat we even bij Kees Verstraaien langs zijn gegaan. Ook zo'n verhaal. Die bidt. Ja. En dan denk je van, zo iemand is oud en die kan misschien niet meer heel erg meedoen. Nou, ik kan u wel vertellen, als u oud wil worden, ik geloof dat als je blijft bidden, dat de Heer je lang in het leven houdt. Want dan houdt je zijn werk gaande. Dus als er iets is wat u kunt doen, en ik denk dat het typisch is iets voor oudere mensen. Jonge mensen hebben vaak veel te druk natuurlijk, we hebben veel te doen. Maar ja, bid, want dat maakt echt het verschil. Daar zijn we wel van overtuigd. We hebben ook weer een nieuwe folder gemaakt. Ik heb hem hier liggen en op de koffietafeltjes heb ik er een aantal neergelegd, waarbij je ook kunt zien
hoe je betrokken kunt zijn bij zending. We hebben een website waar u meer informatie kunt krijgen, waar u zich op kunt geven voor de nieuwsbrieven als dat nog niet het geval is. We hebben ook een Facebookpagina, zometeen heb ik nog een overzichtje hoor, daarvan, waar we ook het een en ander plaatsen. Ik zeg er wel even bij dat het misschien sommigen is opgevallen dat we iets minder op Facebook plaatsen. En dat heeft er een beetje mee te maken dat onze kinderen ook wat ouder worden. En dat we de privégegevens van de kinderen ook iets meer willen beschermen. Dus we hebben ons wel een beetje voorgenomen dat we toch iets meer zeggen van nou, als mensen echt wat willen weten, dat ze toch meer naar de nieuwsbrieven moeten gaan kijken en de brieven die ook in de Milo verschijnen. Maar op die manier kunt u op de hoogte blijven. Een andere manier waarop u betrokken kunt zijn of blijven is door uw giften. We hebben een budget van iets minder nu dan €5.000 bruto per maand wat nodig is om ons in Madagaskar te houden. Op zich is het leven op Madagaskar natuurlijk vrij voordelig in vergelijking met Nederland. Dan moet ik zeggen dat toch ook daar wel de dingen een stukje duurder zijn geworden. Maar waar het hem ook vooral in zit, zijn dingen als vliegtickets. Een retourtje Madagaskar, ja, als je hem kunt krijgen voor €1.300, dat is een mooie prijs. En dat we weggingen was het nog 900. Dus ja, dat is toch wel een stuk duurder geworden. En die maken we dus regelmatig. Dus in ieder geval 1 keer in de 2 jaar. Volgend jaar zomer breng ik Issa naar Nederland in verband met zijn studie. Dus dat is een grote kostenpost. We sparen ook voor verlof. Want met ons budget dat we op Madagaskar hebben, komen in Nederland nou net niet helemaal rond. Ik ging bij Nibud kijken, want ik dacht, ik vind het wel duur geworden. Ging ik eens even uitrekenen wat je voor ons gezin aan eten kwijt bent. Ik kwam over de €1.000. Dat is toch niet normaal? Maar goed, we redden het voor minder hoor. Maar ik bedoel maar, dit zijn de dingen waarvoor we sparen. Een andere is, waar je aan moet denken, is internationale ziektekostenverzekering. Dat is ook een heel grote klapper. Nu hebben we gelukkig een verzekeraar gevonden die het doet zonder winstoogmerk. Dus daar stappen we naar over als we weer vertrekken. Dat gaat ons wel een paar €100 schelen per maand. Daar zijn we ontzettend dankbaar voor. Maar het is wel een manier waarop u ons kunt steunen. Maar dat zijn zo'n beetje de dingen waar u aan moet denken van waarom is dat nou zoveel? Het zit dus vooral in die reiscomponent, die verzekeringcomponent. En dat soort zaken. En ook wel onderwijsmateriaal. Dat kost natuurlijk ook het nodige. Je kunt zich wel iets bij voorstellen. En wat er ook eentje is, waar we veel kosten aan hebben, dat is toch wel de auto. U zag dus wat er voorgevallen is een paar maanden geleden. Nou, dat was dus eigenlijk een gevalletje total loss. En dat hebben we nu al 2 keer meegemaakt. Want de andere keer was een aanrijding, was eigenlijk het hele chassis behoorlijk ingedeukt, om het zachtjes uit te drukken. Dat was toen we vanuit Maruambuka, in het jaar dat we vanuit Maruambuka naar de hoofdstad zijn verhuisden, was hij eigenlijk al total loss. En toen hebben we de verzekering wel zo ver gekregen dat ze het grootste deel hebben vergoed. Maar dit akkefietje met de motorklepje, of hoe heet het dan ook, dat was ook dat was aardig duur. Dus ons autofonds is op het moment wel weer helemaal leeg. Want het kost iets van €1.800 of zo heeft het geintje ons gekost. Maar daar hebben we geen nieuwe mechanische 4x4 voor. We willen echt onze oude auto houden. We hebben ook wel vrienden namelijk die zeggen, die hebben een nieuwe 4x4 gekocht met zo'n computer en zo. Dat is een ramp. Daar kun je helemaal niks mee. Want als iets stilstaat, dan moet je hem laten uitlezen. Dan moet je honderden kilometers met je auto daarheen naar die garage, zodat ze hem kunnen uitlezen. Heb je helemaal niks aan. Want hij moppert er ook over. Daar moeten wij altijd wel een beetje grinniken, mag natuurlijk niet helemaal. Maar als onze auto pannen heeft, wij hebben een gereedschapskist achterin. We beginnen een beetje te kijken wat er aan de hand is. Dan komt een Malagasy langslopen en die kijkt zo een beetje en hij zegt, oh ja. En die begint in onze gereedschapskist te rommelen. Er is de halve bevolking daar, die kan je auto repareren. Dus we willen deze auto echt heel graag blijven rijden. Nou, we wilden nog een impressie geven van hoe dat er dan ook uitziet.
Ja, dus ja, de auto krijgt het wel zwaar te verduren. Dus ook als u daaraan kunt denken bij uw giften, heel erg welkom. Dan zijn we aan het einde gekomen van wat wij hebben voorbereid aan presentaties. Zijn er vragen die u voor ons heeft? Dingen waar u zegt van nou, daar heb ik nog niet zoveel over gehoord, wil ik nog wel weten. Ja, José. Nou, of hard praten, dan herhaal ik het wel. Ik zie dat jullie gewoon wel naar jullie zin hebben daar. Maar de vraag is, hebben jullie ook last van, zoals in Liberia, van voodoo of duivelsaanbidding? Of, Dat is een goede vraag, ja. Of wij ook wel last hebben van toverdokters of voodoo en kwaaie mensen. Kwaaie mensen. Ja, zekers. Dat is al een oud voorbeeld. Wij hadden op Madagaskar hebben ze allemaal taboes. Omdat de voorouders zegt, dit mag jij niet. En dan doen de mensen het ook niet, dat is een taboe. Een van de taboes in ons gebied is bijvoorbeeld dat als een moeder overlijdt, terwijl ze nog een kind aan de borst heeft, dan mag een andere moeder dat kind geen borstvoeding geven. Dat is taboe. En kindervoedsel, of hoe heet dat, kindermelk, is hartstikke duur. Dat kunnen ze niet betalen, dus dan sterft zo'n kind. Nou, Katja die had op een gegeven moment een van die kinderen, die vader had ze een beetje onder de hoede genomen en we gaven dus melkpoeder. Tot op dat gegeven moment de schoonvader van die vader, die is toverdokter, die zei ja, maar ik wil helemaal niet dat jij iets met die blanke mensen te maken heeft. Dus die had bijvoorbeeld gezegd, jij mag daar niet meer heen. Nou, dus hij kwam niet meer. Nou, dat is toen een keer, ben ik heel boos erheen gegaan op mijn motor. En iedereen is natuurlijk hartstikke bang voor die toverdokters. Nou, zo klinkt mijn motor niet. Mijn motor is een tweetakt, dus je hoort hem. En ik naar die toverdokter toe en ik zeg, wat is dat? Waarom mag hij niet meer komen? Wil je dat jouw kleinkind sterft? Ik zeg, want weet je wel dat dat een heel bijzonder kind is? Want de Heere God heeft kinderen lief. En als jij een kind opzettelijk laat sterven, dan ga je echt problemen krijgen met God. Op die manier praat ik wel met de mensen. Nou, toen mocht die vader in ene toch weer komen. Nou, toen zijn we op een gegeven moment naar de hoofdstad gegaan. Weken later kwamen we terug. We hadden hem genoeg voorraad meegegeven om die weken te overbruggen. Ik zag hem niet meer en toen begonnen we navraag te doen. Ja, toen is uiteindelijk toch dat kind gestorven. En dat is toch door toedoen omdat ja, die toverdokter zegt dat iets niet gaat gebeuren. En dan doen mensen het ook echt niet. Let wel, dit gaat dan over mensen die geen christen zijn, hè? Want de christenen komen hier echt van los. Die zeggen op een gegeven moment ook gewoon tegen familie en dorpelingen van ja, maar wij hoeven helemaal niet bang te zijn voor die toverdokters, want... En dat is wel heel mooi om te zien, dat stukje vrijheid. Dus ja, en mensen zijn eigenlijk doorlopend ook wel bang dat er iets over ons Ik ben ooit eens geëvacueerd uit ons gebied. Mensen waren ervan overtuigd dat er een ziekte over mij uit was gesproken. Dus die waren ronduit verbaasd dat ik 3 weken later zo het dorp weer binnen kwam lopen. Dat hadden ze echt niet verwacht, want die dachten echt dat ik dood zou gaan. Dus er is zeker wel een onwijze druk daar. Ja. Ja, gezondheidszorg is een beetje problematisch. En dat blijft ook wel een beetje problematisch, moet ik zeggen. Want de overheid, het is natuurlijk een overheidstaak om te zorgen voor, in ieder geval Madagaskar is dat wel zo geregeld, eigenlijk een beetje vergelijkbaar met hier in de verantwoordelijkheidszin. Maar die is volkomen onvoldoende. En het is voor ons ook wel frustrerend, want dat we weg zijn gegaan en we iemand laten opleiden in de hoofdstad tot gezondheidswerker in het dorp. Ja, het was eigenlijk de enige geschikte kandidaat. Hij kon redelijk goed nadenken en hij wilde graag wat meemaken, was leergierig. Het probleem is alleen, toen was hij een tijdje in de hoofdstad, heeft hij een smartphone kunnen kopen. Ja, zei hij van ja, ik wil eigenlijk hier blijven. Zeiden we, nou ja, sorry, maar als jouw opleiding over is, dan betalen we je huur niet meer. Dus dan is je toekomst is dat je een kaartje kan gaan duwen. De mensen worden ook nog gewoon gebruikt als een soort vee in dat, vooruit teruggegaan. En het heeft een half jaar een beetje gekwakkeld. Heeft hij wel mensen kunnen helpen met wondzorg, maar ook malaria. Dat is onze grootste zorg daar eigenlijk. Want het zijn altijd de zwakken die gaan. Dus dat zijn kinderen meestal.
Die worden besmet en herbesmet. En het is ontzettend vervelend. Dus het is treurig. Het is echt treurig. En het hangt heel erg af van want de overheid zet dan wel artsen ook neer. Dus ook in ons gebied is een arts. Maar als mensen daarheen gaan, dan wordt er 6 daglonen gevraagd. En dan krijgen ze vitamine C-injectie. De bomen hangen vol met vitamine C. Ze hebben echte medicijnen nodig. Dus dat is wel een frustratie voor ons. En dus alleen de rijke mensen, die hebben de middelen om, die reizen dan 2,5 uur naar een zendingsziekenhuis. Dus een katholiek ziekenhuis zijn we ook wel eens geweest. Maar dat is alleen maar mogelijk als je dus of ver kan lopen, of je hebt de middelen daarvoor. Dus dat is wel heel treurig. Ja, dat is echt. En we hebben vrienden. Iedere keer dat we weer gaan, is er weer iemand dood. En het zijn jonge mensen. Dan gingen ze in 1 keer bloed opgeven. Ja, ze is dood. Ja. Een heel schrijnend voorbeeld is ook dat het mensenleven voor heel veel mensen zeg maar, van ondergeschikt belang is. Zo was er een meisje van 15 die moest bevallen. En die was er eigenlijk helemaal niet klaar voor. Het kindje lag in, hoe noem je dat, stuitligging. Die moest eigenlijk gewoon een keizersnee. Maar er was in het hele dorp en omstreken geen geld, werd gezegd. Ze zijn toen ook niet bij ons geweest. En dat meisje is natuurlijk op een vreselijke manier gestorven. In het huis van de lokale koning. En ik kom daar een week later en ze vertelde me erover. Hij zei, ja, maar ze mocht in mijn huis liggen. Ik zeg, kon ze dan niet naar het ziekenhuis? Nee, daar hadden we geen geld voor. Een week later kom ik weer bij diezelfde koning. Hij zegt, hey, ik hoorde dat je naar de hoofdstad gaat. Ik zeg, ja. Hij zegt, zou je voor mij alsjeblieft een accu willen kopen voor mijn zonnepanelen? Ik zeg, ja, maar dat kost zoveel. En dat was precies het bedrag wat ze ook nodig hadden gehad voor die keizersnee. Ik zeg, heb je dat dan? Ja, zegt hij, dat heb ik. En hij zou het me zo geven. Nou, toen ben ik eigenlijk ook weer gelijk weggegaan. Ik zei, oh ja. Ik zei, weet je, ik moet eigenlijk vandaag toch nog wat anders doen. Ik ga weer weg. Dus ik was dan nog maar 5 minuten binnen. Maar ik denk, ja, anders dan plof ik. Want dat zijn heel schrijnende verhalen, weet je wel. En toen heb het me ook even een paar weken geduurd om te zeggen van, ik ga weer terug naar het dorp om de draad weer op te pakken. Want dat grijpt je aan. Dat is nu wel overigens het dorp waar een kerkje wordt gebouwd. Dus ja, nou ja. Maar die koning die doet daar dus dan weer net niet aan mee. Terwijl het wel begonnen is met hem en zijn vrouw eigenlijk, het evangeliseren. Maar het is heel lastig. Je bent op Madagaskar dood meer waard dan levend. Dat is eigenlijk wel zo. Als kind overigens niet, dan ben je niet belangrijk. Maar als je volwassen was en naarmate je meer status had in de samenleving, dan wordt het groots gevierd als je sterft. Want je hebt invloed in het leven van degenen die nog leven. Dus, ja. Het was ook zo dat bijvoorbeeld die melk die wij dan verstrekten, er kwamen er oude mensen die zeiden, geef het aan mij. Ik zei, je hebt geen melk nodig. Ja, ik ben oud, ik heb melk nodig. Ik zeg, nee, melk is voor baby's. Het is ook voor de kalfjes en zo. Ik denk, ik maak het nog even duidelijker. Kalfjes en melk en zo. Nee, het is voor oude mensen. We moesten ontzettend oppassen, want het zou zo afgepakt worden. We gaven ook wel eens kleren weg aan kinderen. En dan zie je later opa en oma erin lopen. Ja, het is echt, kinderen worden zeer gering geschat. En ook hun gezondheid. Het is, ja. Dus dat is treurig. Ja. Ja, de relatie met de overheid. Ja, dat is een beetje lastig. Er was een tendens dat visumsaanvragen wat lastiger werd onder de vorige president. Maar er is een soort staatsgreep geweest. Ik weet het niet helemaal precies of het er nou eentje was of niet. Er is niemand het echt helemaal over eens. Maar er is nu een hoge ome van het leger heeft de tijdelijke macht overgenomen. En die wil een nieuwe verkiezing uitschrijven nadat hij 2 jaar lang orde op zaken heeft gebracht. Want de corruptie is enorm. Er was echt zo'n soort jeugdopstand van generatie Z ook. En die is nu al een tijdje in het zadel. Er schijnen wel goede dingen te gebeuren. En hij is Luthers. En hij schijnt ook wel echt een belijdend lid te zijn. Maar het is moeilijk voor ons om die informatie te kunnen wegen. Ja, en voor Malagasy is het ook lastig. Dus het is een beetje afwachten. We hebben nu wel voor het eerst laatst een langer visum gekregen. Was dan alleen voor Abby en Jurgen. Die kregen een 2-jarig visum en de rest van ons kreeg 1 jaar. Ja, waar gaat het over? Maar het is wel, op zich zijn we wel blij dat er nu een christen wat meer invloed heeft. Want
is veel invloed ook van mensen gewoon die geld betalen. Dus heel veel Chinezen maken wegen, zodat ze goud kunnen halen uit de bergen. En zo wordt er ook veel in Madagaskar gecomd door moslims. Ook in ruil voor het mogen bouwen van moskeeën. Dus het is wel iets, ook richting het zuiden toe, waar Jurgen dan helpt met het andere gezin. De islam rukt op. En dat heeft op de lange termijn geen goede effecten voor de mensen. Het is een soort, aan het begin krijg je een koekje en dan later zit je in de tang. Dus dat is wel een zorg van veel zendingsorganisaties ook. Ja. Zijn wij nou echt zo duidelijk? Oh, oké. Ja, ik vind het leuk om heel veel vragen te beantwoorden. Nou, zoals eigenlijk altijd zien jullie hier waar we actief zijn. Hè? En Katja had het al even gezegd, we zijn even wat voorzichtiger geworden op Facebook. Want ja, die jongens die gaan straks toch ook hun eigen leven hier in Nederland opbouwen. En dan is het aan hen zelf of ze in de publiciteit willen treden of niet. Kijk, als ze wat kleiner zijn is het vaak nog niet zo'n punt. Dus ja, de globale dingen vinden jullie op Facebook. De wat meer insidersinformatie komt toch echt van de nieuwsbrief. Dus ik weet dat het een soort achterhaald medium is. Want mensen zitten op Insta en weet ik veel wat. Maar nou ja, het is even niet anders. We proberen ook wel met regelmaat, niet zo heel vaak, maar we proberen ook af en toe wat op YouTube te zetten. Nou, daar hebben we nog wat andere alternatieven ook voor, zien jullie. Dus jullie kunnen daar nog meer informatie vinden. En ze loopt nu net naar buiten. Hoi, ga je weg? Oh, oké. Nou, dat is Rianne. Zij is wat ze mooi noemen in het Engels, de mobilizer voor AIM Nederland. Rianne is sinds een jaar of wat binnen onze organisatie hier in Nederland bezig om naar verschillende gemeentes te gaan. Om ook het zendingswerk zeg maar, aan de man te brengen. En zij probeert ook mensen hoe zeggen we dat eigenlijk? Ik wou zeggen ronselen, maar dat klinkt niet goed. Nou ja, mensen enthousiast te maken voor het zendingswerk. En die is vandaag speciaal gekomen. Dus als jullie in de afloop ook nog wat vragen hebben, echt specifiek voor onze organisatie over Africa Inland Mission, dan kunnen jullie bij haar terecht, want zij weet alles. En nou ja, ik denk dat we op die manier ja, wel een compleet plaatje ook aan jullie kunnen geven van ja, wat doen we op Madagaskar, wat speelt er af. Maar ook binnen AIM, er zijn ook al weer nieuwe mensen gekomen in Nederland die zijn gegaan. Dus, ja, ik denk dat we op die manier ja, hopelijk jullie ook gewoon verteld hebben van ja, waar zijn we nu mee bezig, waar staan we. Ook wat de toekomst betreft, we gaan straks weer terug en we hopen dan in 2028 hier weer te komen voor wederom een examen van een van onze kinderen. Dus jullie zien ons inderdaad regelmatig, al voelt het soms wel lang. Ik was zelf hier natuurlijk nog eventjes om wat minder leuke redenen in januari ook al. Vanwege mijn vader die overlijdt. Maar ja, op die manier hopen we wel bij jullie en jullie bij ons betrokken te blijven. Wim had het er nog even over, de Andrea. Wij hebben de Andrea's echt hard nodig. Dus als jullie de Andrea willen zijn die hier in de achterban voor ons bidden, maar ook financieel, misschien ook eens een bemoedigingje. Het is echt heel leuk. Laat mij de Petrus maar uithangen, daar op het veld rond te rennen, op mijn blote voeten. Maar zonder de Andrea gaat het echt niet lukken. Nou, we willen jullie heel erg bedanken voor jullie aandacht. Leuk dat jullie zijn gekomen. En als jullie nu straks nog wat vragen, kom gerust nog even naar me toe. En dan horen we het vanzelf.